Twan, sliepst al? Ja, wat meenst dat ik anders dan in bed? Nou, denken. Nou, denk je boven. Over dat wat we vanmorgen allemaal moeten doen. Ach, dat zien van Burger wel weer. Nee, Twan, dan ben ik het vergeten. Ja, maar laat me met rust. Ik word niet rustig, zolang Stieg me dat niet allemaal opschreef. Mensenleven. Hoe is daar gek van? Dan stieg je in een kop, dit zit in een kont. Slapen hoort bij het leven. En je staat er niet zo bij stil, maar we brengen eigenlijk een heel groot deel van ons leven door in bed. En meestal gaat dat zonder problemen, maar als je je oor goed te luisteren legt, dan hoor je mensen ook wel regelmatig klagen over dat ze niet lekker geslapen hebben. Voor dag en dauw wakker worden en dan niet meer in kunnen slapen bijvoorbeeld. Nou, naarmate je ouder wordt, kunnen we met wat minder slaap toe. Maar als je consequent tekort slaapt, dan kan dat problemen geven voor je gezondheid. Nou, wat is er dan aan de hand? Is je bed niet meer goed? Heb je te laat of te zwaar gegeten 's avonds? En zou een slaapmutsje misschien een oplossing kunnen zijn? Dat zijn allemaal vragen waar we antwoorden op zoeken in deze aflevering. Om te beginnen brengen we maar eens een bezoekje aan de huisarts. Dat is tenslotte de eerste persoon bij wie je te raden kunt gaan als je slecht slaapt. Normale slaap is wat mij betreft inderdaad heel uniek, heel bijzonder, heel persoonlijk ook. Je hebt mensen die wat 4 uur slapen, je hebt mensen die wat 6 uur slapen, mensen die wat 10 uur slapen. Maar slaap is gewoon heel bijzonder. Slaap moet je zien als een neutraliseren van de dag. Dat wil zeggen, je bent overdag ben je heel actief, je bent bezig en dat moet geneutraliseerd worden. En dat wordt dan gecompenseerd door de nachtrust. En dan krijg je dat de lijf en geest wat dat betreft in evenwicht komen, in balans komen. Het eerste uur kom ik helemaal niet in slaap. Ja, een beetje onrustiger wel, ja. Wat vaker wakker en ja, dat is wel zo. Doet u daar ook iets aan? Nee. Gewoon Nee. blijven liggen Nee. totdat je in slaap valt. Ja. Als je goed geslapen ben je 's morgens uitgerust, is het goed. Maar als je slecht geslapen hebt, dan is het dus 's morgens bij je geradbraak. Nou, dan ga je problemen krijgen overdag. Dan ben je futloos, je bent slaperig, de concentratie gaat verminderen, je bent piekeren, je bent prikkelbaar en dan gaat het functioneren overdag gaat het weer onder lijden van. Ik heb iets van mijn man geleerd, die zegt altijd, kun je het oplossen? Zo niet, dan moet je denken van, ik kan het toch niet oplossen, ik ga slapen. En dat lukt vaak. Vaak zie je ook tegenwoordig op slaapkamers met allemaal elektronica, nou, dat is gewoon hartstikke fout, is dan in zekere zin, om een goede slaap te waarborgen. Je krijgt zoveel prikkels van buitenaf dat je brein niet de rust krijgt om dat te resetten, te acclimatiseren. Dus goed eten, goed drinken en bewegen, beperking van genotmiddelen of helemaal geen genotmiddelen, dat zijn de goede preventies om de nacht goed te laten plaatsvinden. Voor mij betekent slecht slapen dat ik eigenlijk al sinds mijn kindertijd, kleuterjaren, heel slecht in slaap val. En ook als ik al een aantal uur geslapen heb, vaak om 2, 3 uur wakker word en dan ook niet meer in slaap val. En ja, dat is met name een probleem om dan overdag toch gewoon al je dingen van je werk en je zorgtaken die je hebt te blijven doen op een normale manier. Vaak is de praktijk ook dat je toch inderdaad mensen kunt helpen door tijdelijk een slaatabedje te geven. En dat slaatabedje is dan alleen maar bedoeld om mee te helpen om een bepaalde cirkel die wat vicieus is te doorbreken. En dan zou ik zeggen, neem dan een slaatabed dan 1 dag bijvoorbeeld wel en 2 dagen niet. 1 dag wel, 2 dagen niet. Als het uiteindelijk echt een aantal weken te erg is, dan neem ik ook wel eens een slaappil. Om niet afhankelijk te worden van slaaptabletten zocht Lili naar andere oplossingen voor haar slapeloosheid. Zo kwam ze terecht bij Tini Reining van Therapeuticum Raphaël, die onder meer badtherapie en ritmische massages aanbiedt. In het bad zit water en olie en die oliën zorgen dan voor een bepaald effect. De voeten zijn het uiteinde van ons lichaam, dus ook qua bloedcirculatie is het echt ons eindpunt van waaruit
zeg maar, het hele bloed ook weer terug moet stromen richting hart-longen. En na het bad ga je uitrusten. En dan is het de bedoeling dus dat je een warmteproces nog eens extra in je lijf op gang brengt met ontspanning. Ontspanning die dieper werkt dan zeg maar afschakelen om 9 uur 's avonds en wat anders gaan doen. Dus dat is eigenlijk iets wat je extra moet helpen om goed te kunnen ontspannen. Ik laat je nu een tijd rustig liggen. Ik ben hiernaast. Roep me als het niet goed is en anders probeer je gewoon te ontspannen. En misschien eventueel een klein beetje dat je kunt inslapen. Ja? Ja? Oké, tot straks. Als je je 's morgens fit voelt, dan heb je een goede slaap gehad. Ben je 's morgens niet fit, dan is het verstandig om de slaap de dag daarna in te halen en wel goed te slapen. Reinheid, regelmaat en rust. Rust in je hoofd, regelmatig op tijd naar bed en op tijd opstaan. En reinheid wil zeggen dat je zorgt dat je een goede gezondheid hebt en dat de omgeving waar je in slaapt ook heel rustig is. Ik slaap niet meer de hele nacht door. Nee. Ik denk de ouderdom moet er 's nachts uit. Ja, dus ja. Soms tussen de middag. Eventjes 10, 20 minuten, dan kan ik er weer tegenaan. Hè? Normaal gesproken brengen we ongeveer een derde deel van de dag door in ons bed. Maar sta je er wel eens bij stil hoe lang het is geleden dat je je matras hebt aangeschaft? Een bed kan er na een aantal jaren nog best goed uitzien, maar gemiddeld is een matras na 10 jaar op. Hij geeft dan niet meer de ondersteuning die het lichaam nodig heeft, waardoor je dus vaker gaat draaien en minder goed slaapt. Ga je kijken naar een nieuw matras, dan zijn natuurlijk de persoonlijke omstandigheden heel erg belangrijk. Zoals de manier zoals je ligt. Lig je op je buik of op je rug, maar ook lichamelijke klachten, eventuele medische klachten. Heb je het snel warm of koud? Dat zijn allemaal factoren die meespelen om te komen tot een goede keuze voor een nieuw matras. Twijn, heb ze nu opgeschreven dat ik morgen de was moet doen? Ja, de witte en de boom. Ja. Oh, en schreef op het commissiebriefje dat ze me morgen de waspoeier metneemt. Waspoeier. Ja, en dan ga ik morgen de vensters van binnen doen en de dag daarna dan is ze van buiten. Tenminste, als het niet regent, hè. Sponsnudig. Oh, geweldig. Wat fijn dat ze zo meedenkt, jong. En mag het nu morgen terugzien? Dan deze ze eerst van buiten, ja. Yes. Ach, wat een rust als ze zo alles op een rij opzet. Ik denk dat het zeer verstandig is als je merkt dat je dus 's nachts de kwaliteit niet kunt halen van het slapen, van het neutraliseren van de dag. Om dan toch een dokter te raadplegen om te kijken of er lichamelijke oorzaken voor zijn. Bijvoorbeeld als je 's nachts vaak uit bed moet voor te plassen, als je 's nachts vaak kortademig bent, luchtwegproblemen, als je vaak niet plat kunt slapen, dat je een bepaalde reflux hebt van je maag, overmatig transpireren, zweten, jeuk is een klacht wat inderdaad 's nachts aanwezig is. Hij kan je medicijnen geven, maar niet alleen slaaptabletten. Laatste stadium pas. Nog andere medicijnen, hè, om de plassen te verbeteren, om de kortademigheid te verbeteren, om de jeuk weg te nemen. En dan kan ook kijken of je soms een verwijzing nodig hebt naar een specialist. Dan praat ik over het slaapapneu-syndroom bijvoorbeeld. Dan krijg je verwijzingen naar het ziekenhuis. Slaapapneu. Wat is dat nu eigenlijk? Alleen Snelting was vaak moe en had last van concentratieproblemen. Dat dit werd veroorzaakt door een gestoord slaapgedrag, merkte ze zelf eigenlijk niet. Haar man had wel degelijk last daarvan en maakte zich zorgen over het vreemde slaapgedrag van zijn vrouw. Haar longarts ontdekte uiteindelijk dat de problemen werden veroorzaakt door slaapapneu. Zelf heb ik dat achteraf, denk ik, al lang gehad. Misschien al wel vanaf mijn kindertijd. Omdat ik altijd heel erg heb gedroomd, echt angstdromen heb gehad. En dat is eigenlijk terug te brengen naar het feit dat ze niet in de diepe slaapfase komen. Slaapapneu is een naam voor een aandoening waarbij je in je slaap een aantal keren stopt met ademen. Je komt eraan doordat je bijvoorbeeld overgewicht hebt of door de anatomie van je keel, dat je keel dicht kan klappen.
En naarmate je ouder wordt, hoe slapper het weefsel in je keel wordt en hoe eerder je kans hebt dat de keel dichtklapt en je die ademhalingsstops krijgt. Waarbij ik dus merkte, het 's nachts, dat ze heel onrustig wordt. Ze deed zelfs soms schreeuwen en ze stopte ook met ademhalen. Maar voor mij wordt het steeds meer een probleem van hoe lang duren die stops. Je lichaam heeft eigenlijk een soort zelfmechanisme, waardoor je altijd weer na zo'n ademhalingsstops weer spontaan gaat ademen. Dus je hoeft niet bang te zijn dat je overlijdt door een slaapapneu. En wie ernstig is het voor de aantasting van bijvoorbeeld de longen of de hersens, want die kregen dan geen zuurstof. Daarnaast is het zo dat door de extra belasting van dalingen van zuurstofgehalte je hart extra belast wordt, waardoor je toch eerder kans hebt om te overlijden op een hartinfarct. Dus het is wel zeker belangrijk, medisch gezien, om er ook iets aan te doen, om langer gezond te blijven leven. De oplossing voor het slaapprobleem van Marleen is een zuurstofmasker, dat ze nu al 7 jaar bij het slapen gaan opzet. Het was wel dus in het begin, zeg ik van, de moest even winnen, maar het was ook wel even lachen, dus de eerste avond, wie het apparaat dus op zat. Dus Meindert zag meteen van Star Wars. Ik neem hem in bed. Ja. En ja, dat is het natuurlijk zo, het ziet natuurlijk niet doet, maar ja, als je ermee geholpen bent, dan ben je blij. Zet ze hier de slang op. Dan wordt dat gekoppeld aan het masker. Wacht, even mijn bril afzetten. Dat is natuurlijk lastig. Het steekt ook 's morgens veel frisser op. Maar het is voor mij een enorme geruststelling. Echt een enorme geruststelling. Ja. Apneupatiënt, dat snurkt. Maar het wil niet zeggen als ze snurkt dat ze dan slaapapneu heeft. Hè? Dus niet iedere snurker heeft ademstops. Ik heb ooit eens een cursus gevolgd slapen bij het Groene Kruis. Het heeft me iets geholpen, maar nu ben ik weer zoals van oud slecht slapen. De een houdt meer van een hard matras en de ander van een zacht matras. Voor buikslapers geldt bijvoorbeeld dat een harde matras beter is. Maar denk bijvoorbeeld ook eens aan een goed kussen, dat het kussen goed ondersteunt. Je hebt verschillende soorten kussens van verschillende materialen en dat kan heel erg belangrijk zijn voor een goede nachtrust. Bedenk van tevoren of je vlak of verstelbaar wil slapen, want niet ieder matras is geschikt voor verstelbaar slapen. Ik slaap wat minder goed als vroeger, maar voor de rest gaat het prima hoor. Dan pak je dan zo'n paracetamolletje en dan gaat het wel goed. Hè. Zeg Irma, hebben we alle commissies? Niet dat ze dadelijk weer op een uits begint. Nee, volgens mij gaan we voor alles. Oh nee, wacht. Morgen bij de reform 3000 vallen jaar. Goed. Kunnen we dan doen aan het slapen? Ja. Hè? Laat ik eens lekker in de jes. Zo. Niks te goed. Ja, Irma. Laat ons nu aan het slapen. Oh, goed, poemel. Oh, wat een rust. Fijn. Als we morgen wakker worden, direct zuiverlievend opleggen, hè? Zeker, poemel. Dus een goede dag geeft ook een goede nacht, maar een goede nacht geeft ook weer een goede dag. Dus een gezond dag- en nachtritme, een koele, rustige slaapplaats en een goede, vooral niet te oude matras. Dat zijn dingen die onder meer belangrijk zijn voor een goede slaap. En als het dan echt allemaal niet lukt, dan kun je wel eens een keer een slaappilletje gebruiken om weer in het goede slaapritme te komen. Nou, deze informatie over slaap, maar ook over heel veel andere medische zaken, kun je vinden op de site van het Nederlands Huisartsengenootschap. En die site heet thuisarts.nl. Dat adres, plus de informatie over deze aflevering, kun je natuurlijk ook vinden op onze eigen site www.goortforijn.nl. Schrijf je daar even in voor onze nieuwsbrief of zoek ons op via Facebook en dan houden we je helemaal op de hoogte. Graag tot de volgende keer. Dag.